En dan is het vergoed taaiwaar. En dat houden we voorlopig. Want de temperaturen gaan staren gewoon omheen. Joen en vannacht, nou dan hebben we wie het waar. Rijn en lichte rijn. Ik wil weer een paar droege perioden. Maar het ruint wel even stevig, denk ik. En verder hebben we door een temperatuur tussen de 3 en de 4 graden hoe taaiwaar sprutsen. De wind uit het westen en het zuidwesten waait. Eerst nog stevig, maar die neemt wat aan. Wordt matig en vrij krachtig. En dan zetten we terug naar het waarbeeld van morgen. En morgen wordt toch wel een dag met flink wat zin. Uiteindelijk lijkt het morgen wel wat maaitijd als je naar dit beeld zeggen. Want we hebben het nog altijd nur een droege dag. Ik zou het al flink wat zinnen. Als je een putje het van hebt en je wilde dat boeten van en je wilde dat maar droeg waard van, wees dan morgen. Zoek wel zeggen. Doch het morgen. En de temperatuur morgen 6 of zo'n graden. De wind die komt morgen uit het zuidwesten waai. En het zuiden, ja, ik denk dat die matig is en krachtig. En die kan in de joentijd al hut worden. Krijgt 6 en zo'n. Misschien in de nacht al wel krijgt 8 voor het kustgebied. En dan wordt het roeg. En dan ruint het dik alweer in de nacht. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Vreed, een dag maar een temperatuur om bij de 8 graden heen. Mild voor de tijd van hier. Ik ben 10 Rijn. Ik wil eens een droge periode, maar ik kan wel eens flink wat Rijn vallen. En de wind is warmig en die komt uit zuid-zuidwest, meest zuidwest wat ik zei ze. Op sneeuw hebben we kans op storm in het kustgebied. Uit het zuidwesten waai een temperatuur van maar liefst 10 graden en op Neder het Rijnwetter. En sneeuw buiten ik nog altijd een hut, hebben we door Rijn en lichte Rijn. Het wordt uitwaaien, maar op sneeuw ik een temperatuur om bij de 9 graden heen. Mild, maar ik genoeg. En ik weet, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.